Als je Tsjintwurg terug Burgum rieden, dan ken je er al haast net meer omheen. De protestboeren. Meer stank, nee gemeente, bedankt. Dat binnen teksten van de Tsjinstanders. Er moet een biovergaster komen van 24 meter hoog op het terrein van Sonak. Maar daarbinnen de Tsjinstanders het net mooi eens. Ik wil weten wat er uit die rotpijpen komt. Het gaat hier om bloedrode stroom voor groen gas. Bij het tasprekken van de rie rennen de emoties deze mannen heeg op. De biovergaster zorgt voor opscoor in het warpen. Omwenners binnen Lillik en zetten een actiegroep op. Wij binnen benauwd voor meer geurolest, meer lootolest. Het is dus ook net helder wat die piepen zal uitstitten, wat het maar doet voor de zoens van de meesten. En je krijgt geen heldere antwoorden op van de gemeentenet, van de FUMO-net en van Sonak-net. Dit is het plan van de Sonak in Burgum. De biovergaster bestaat uit 3 tworren van elk 24 meter hoog. Ze willen er afval mooi verwerken. Het gaat om producten van beesten die het meesten net eten. Denk dan om bloed of hier. Met de biovergaster kan Sonak 12.000 huishoudings van biogas voorzien. Feitelijk is wat wij hier doen willen is een green gas installatie zetten die een sluitend systeem is. Waar de geur uitstoot van die installatie die er net. En we passen de best beschikbare technieken terug. Dat er geen toename van geur blijft. Dus er komt geen extra geur bij. Dwarsbelang had ex-zwargen. Je moet het ook in totaal zien. En Burgum leidt op het moment best onder het vergrootglas. Er gebeurt een heel soort gaswinning. Aan de oostkant vindt nog plak, dat is dan net ophouden. De waterwinning aan de Noord-Burgumerkant wordt opheven. En in dat totaal is het best wel volle. En we willen vooral een leefbaar en wendbaar Burgum houden. En dat is de vraag tot aan ze nog kind. Jong neemt de rie een besluit. De actievierders gaan maar één oproep. Dat ze voor de burgers kiezen, dan zetten ze dit plan aan. En dan kiezen ze net voor de grote multinational die beursgenoteerd is en een hoofdkantoor in Texas had. Maar dan kiezen ze voor haar eigen inwoners. En als laatste, ik hoop niet dat Burgum het Ruhrgebied van Nederland wordt. Dank u wel. Dank u wel.